Met taal gaan we vanmorgen werken aan maar 4, week 3, les 13. En het eindproduct van deze les is een gedicht. Zorg dat je een vel papier hebt of een computer waar Word op staat, zodat je een Word documentje kunt maken. Het velletje papier lever je, het gedicht lever je volgende week maandag op de wisselochtend, lever je dat in. Het is overigens een verplichte opdracht, dus ik krijg dat gedicht van je. En het Word document kun je of via Social Schools of het bij je ouders bekende e-mailadres van mij toesturen. Ik ga het e-mailadres nu niet noemen, want ook al hebben jullie alleen toegang tot het kanaal via een link. Officieel zijn de video's openbaar en iedereen die lang zoekt zou ze uiteindelijk kunnen vinden. Dus ook dan de genoemde adressen. Dat is overigens ook de reden waarom ik nooit een naam van een leerling noem. Om de dood eenvoudige reden dat zo je privacy gewaarborgd is. Goed, thema 4, week 3, les 13. En die gaat over gedichten schrijven. En de doelstelling bij de les, belangrijk natuurlijk, is we gaan een gedicht schrijven volgens een bepaald rijmschema. Nou, niet alle gedichten in Nederland en ook in de wereld zijn geschreven volgens rijm. Niet alle gedichten rijmen. Maar er is toch vaak sprake van rijm. In ieder geval is er sprake in een gedicht van ritme. Je moet een gedicht bij wijze van spreken op muziek kunnen zetten en er een lied van kunnen maken. De meeste songteksten zijn eigenlijk gedichten die op muziek gezet zijn. Nou, gaan we rijmen, is het makkelijker om ritme te maken. Hou met rijmen ook rekening dat je regels allemaal ongeveer gelijk zijn. Want anders rijm je wel, maar valt het ritme uit je gedicht vandaan. Goed, we gaan vandaag de keuze krijgen uit 3 rijmschema's. Ik zal ze even aan je voorstellen. Het eerste rijmschema dat we nemen is het AB-AB. Heb je voor Sinterklaas een gedicht geschreven, dan ben je dat AB-AB rijm, zoals we dat noemen, waarschijnlijk wel tegengekomen. Ik heb uren lopen zoeken om voor jou iets te kopen, in alle gaten en hoeken, ik heb me gek gelopen. Zin 1 rijmt op zin 3, zin 2 rijmt op zin 4. Datzelfde kunnen we doen met het AABB-rijm. Alleen dat klinkt dan ongeveer als volgt. Ik heb uren gelopen om voor jou iets te kopen. Ik zocht in alle hoeken naar stripverhalen en boeken. Regel 1 rijmt op regel 2 en regel 3 rijmt op regel 4. De laatste serie, die wordt eigenlijk door kinderen het minst gebruikt, is ABCB. Dat betekent dat regel 2 en regel 4 met elkaar rijmen. En dat is best een lastige, omdat het rijmschema dan vaak je verhaal een beetje in de weg zit. Ik heb lopen zoeken, ik heb heel lang gelopen, ik zocht iets uit wat ik wilde kopen. Lopen rijmt op kopen, maar zin 1 en zin 3 rijmen niet met elkaar. Het is best lastig om dat rijmschema te hanteren en tegelijkertijd verhaal kwijt te kunnen. Dus kijk even welke van de 3. Op de vaste vraag, meester, moet het rijmen? Is het antwoord in dit geval ja. Moet ik een van deze 3 schema's gebruiken? En het antwoord daarop is ja. En dat dat moeilijk is, dat begrijp ik volkomen. Maar we gaan het toch proberen om te leren dichten, een gedicht schrijven met een rijmschema. Hier hebben we een gedicht wat jullie in het ankerverhaal hebben gebruikt. Nou, je ziet dat daar het rijmschema niet helemaal goed is terug te vinden. Wat dat betreft is het niet zo'n mooi voorbeeld. Maar ik zei al, dichten is niet altijd rijmen. Rijmen is eigenlijk de simpelste vorm van dichten. Dichten is een manier om in korte, krachtige zinnen je verhaal te vertellen. Dit ankerschema heeft het thema bij jou ingeluid. Nou, hier hebben we nog een gedichtje. Bruin kleurt je vel,
Als je bakt in de zon, bruin is een koetjesgreep en een bonbon. Je ziet dat we hier het rijmschema ABCB gebruiken. Het derde rijmschema wat je net gehad hebt. Nou, dan zie je dat het gedicht ook 1, 2, 3, 4 coupletten heeft. 4 coupletten. Een ander woord voor een couplet is zo'n versje. Zo'n stukje. In een verhaal zouden we zeggen een alinea. En elke alinea heeft 4 regels. Bekijk 1 couplet van het gedicht. Kies regel 1, 2, 3 of 4. En dan ga je eens kijken welke rijmen op elkaar. Nou, ik heb het je net laten zien. Het woordje zon en het woordje bonbon. Kortom, regel 2, regel 4 rijmen op elkaar. Regel 1, regel 3, die rijmen nergens op. Ik heb het je al verteld. Dan hebben we hier te maken met het rijmschema ABCB. De rijmschema, nogmaals, het staat hier ook nog een keertje, is de manier waarop je gedicht of lied rijmt. Je krijgt bij dit gedicht een aantal richtlijnen, kortom een aantal eisen, aanwijzingen waar je aan moet voldoen strakjes. Hier zie je dat het gedichtje, het is een leuk gedichtje trouwens, gaat over de kleur bruin. Want ik heb al eens gezegd, je kunt een gedicht schrijven over alles wat los en vast zit. Dus zelfs over een kleur. Bij gedichten komt je fantasie ook een beetje om de hoek kijken. Dus ik hoop dat het jullie lukt. We kijken even verder. We gaan nu voorbereiden. En let op, ik ga hier de opdracht ietsje ruimer stellen. Je gaat een gedicht schrijven over, nou, ga ik niet zetten. Je mag nemen een kleur, maar je mag ook zeggen, ik neem een ander onderwerp. Mijn poes, de kat, voetbal, mijn vriendin, noem. Je kunt van alles kiezen. Nogmaals, ik heb ooit een keer met een klas de weddenschap gehad van meester, je kunt niet over alles een gedicht schrijven. En toen zei ik tegen de klas van nou kom maar, geef me maar een onderwerp. En die kwamen met het onderwerp de lantaarnpaal. Schrijft u maar een gedicht over een lantaarnpaal. Nou, ik heb toen een prachtig gedicht geschreven over een jongen die met een bosje bloemen onder een lantaarnpaal in het schijnsel van zijn licht stond te wachten op zijn vriendinnetje. Het was een prachtig gedicht en de lantaarnpaal was, de gedachten van de lantaarnpaal waren centrum in het gedicht. Je kunt een gedicht schrijven over alles. De keuze van het gedicht mag je dus zelf bepalen. Dan ga je een woordweb maken rondom het onderwerp wat jij gekozen hebt. Bijvoorbeeld, jij hebt gekozen voor de poes. Je gaat een gedicht schrijven over de poes. En dan ga je voor jezelf bedenken een aantal rijmwoorden die je rond dat onderwerp kan gebruiken. Je gaat ook woorden gebruiken. Waar gaat het over? Mijn poes is lief. Mijn poes speelt veel. Dus je gaat van alles bedenken wat je over die poes kan vertellen. Je gaat een aantal rijmwoorden bedenken. Ik heb het over lief. Zijn er rijmwoorden op lief? Ik heb het over leuk. Zijn er rijmwoorden op leuk? Ik heb het over zijn staart. Zijn er rijmwoorden op staart? Je gaat een inventarisatie maken van allerlei dingetjes. Zodat je in de tweede fase, als je echt met de fantasie van het verhaal moet komen, dat probleempje in ieder geval is opgelost. Je gebruikt het werkblad, het stencil, voor het invullen van het woordweb, het maken van je lijstje met rijmwoordjes. Dat is dan opdracht 2, het voorbereiden van je gedicht. En doe dit serieus, dus niet, oh ik moet een gedicht schrijven, papier en ik begin aan mijn gedicht. Nee, bereid het serieus voor. Dan gaan we naar de volgende. Vandaag schrijf je zonder schrijfhulp, dus we gaan je verder niet helpen, maar je krijgt wel een paar richtlijnen. En de richtlijnen die hier staan, tellen ook voor jullie. Het gedicht heeft minstens 2 coupletten. Dus als ik dat in beeld breng, is mijn eerste couplet bestaat uit 4 regels. Dat wordt de tweede richtlijn. Dan heb ik een witregel,
Dan krijg ik nog een keer vier regels. En dan hoor ik jullie vragen, mag het ook één couplet zijn? Nee. Mogen het drie coupletten zijn? Ja, het mogen er wel zeven zijn. Graag zelfs. Als je over jouw onderwerp meer dan twee coupletten kunt schrijven, hartstikke goed. Zeker doen. Laat maar zien wat je creatieve geest kan voortbrengen. Daarna ga je een rijmschema kiezen. En dan wil ik er alleen maar bij zeggen, denk goed na als je ABCB neemt. Want ABCB is een lastig rijmschema. En het staat vaak je verhaal in de weg. Maar durf je het, ga het zeker proberen. Nou, dit zijn wat, je gaat voor jezelf wat ideeën bedenken, wat plaatjes. Nou, dit is nog even teruggrijpend op het onderwerp kleur. Bij bruin, bij oranje, bij geel, bij... Maar dit heb jij, als je onderwerp poes hebt, heb je ook voor jezelf zo'n ideeblaadje gemaakt. Goed, om even in de sfeer te komen, gaan we nog even dit gedicht van Rian Visser lezen. Bruin kleurt je vel als je bakt in de zon. Bruin is een koetjesreep en een bonbon. Bruin is een broodkorst, een brok speculaas. Bruin zijn een egel, een hert en een haas. Bruin is de aarde. Poep in de goot, een eikel, een stuifzwam en eekhoorntjesbrood. Bruin is de boomstam, een tak en een noot en de fluwelen sigaar in het riet naast de sloot. Met dank aan Rian Visser voor dit mooie gedicht. Hoort dat het belangrijk is, je rijmschema, de lengte van je zinnen, de coupletten steeds met dezelfde aantal regels. En dan kom je in een soort ritme. Mede bepalend voor dat ritme is natuurlijk de inhoud van het gedicht. Soms is het een opsomming en moet je erin de tempo wat hoger zijn. En soms kun je ergens een pauze laten vallen. Gedichten voorlezen is moeilijker dan verhalen voorlezen. Dan even terug naar de opdracht. Je gaat nu een schrijfblad erop pakken. De naam, de datum is niet zo heel erg belangrijk. Je naam is wel van belang. Want vandaag ook weer bij het nakijken van werk constateer ik dat heel veel kinderen vergeten om hun naam op hun blaadje te schrijven. Het komt natuurlijk uit jouw tas. Het is natuurlijk niet een hele stapel waar al het werk op ligt. Maar na de wisselochtend van de maandag is het wel een hele stapel waar al het werk op ligt. Dus schrijf op je nieuwsbegrip, op je taalblaadje, op welk blad je dan ook inlevert, schrijf je naam erop, zodat als het op een stapel ligt bij mij in mijn kantoor, dat ik je nog terug kan vinden. Goed, dat even terzijde. Ik veeg het ook meteen weer even uit als ik de kans krijg. Schrijf je gedicht, kijk goed naar het rijmschema. Je woordweb en je rijmwoorden zie ik op het stencil wat je tegelijkertijd met je gedicht maandag bij de wisselochtend levert. Dan heb je je opdracht helemaal te pakken. Hier is het gedicht nog een keertje als voorbeeld. Je gedicht, minstens twee coupletten, elke regel, elk couplet, vier regels en je kiest een rijmschema. Als je het gedicht klaar hebt, dan ga je het nalezen. Er staat hier, vul de nakijkhulp in, dat hoef je in dit geval niet te doen. Zie je nog een fout of wil je nog iets veranderen, dan kun je dat altijd doen. En dan ben je klaar. Staat hier, schrijf nog een extra couplet. Nou, we hebben afgesproken, de richtlijnen zijn twee coupletten. Ben je aan het nakijken en dan schiet je spontaan een derde couplet, een vierde, een vijfde of een negende te binnen, ga zeker je gang. Dichten is prachtig om te doen. Dus als je het een leuke opdracht vindt, voer hem zeker uit. Staat er bij de volgende bladzijde dat we het gedicht in les 18 gaan nalezen. Nou, gaan voorlezen. Nou, dat gaan we niet doen. We gaan de gedichten fijn inleveren en dan ga ik ze voor je bekijken. En misschien dat ik volgende week in een van de lessen jullie gedichten nog wel even aan jullie voorlees. Goed, ik wens je heel veel plezier vooral met deze opdracht. Succes!